Eind 2014 is er vooral sloopt bij Tialf. Maar begin dit jaar volgen al gauw de nijbouw. Iersmaster Beert Boomsma is onsablierd met de nieuwe wedstrijdbaan en de nieuwe kwolinstallatie. De baan is krek om tijd. Het hele weekend hebben we proefdraaid. En dus echt testdraaid. Dus dat die maximaal koel krimpen en de maximale test voor de koelinstallatie hebben we oude weekend dingen. Dus dat gaat helemaal goed. Van heel november al kan het publiek dus weer rijden op de allermodernste ijsbaan van de wereld. Toch moeten er nog wel wat puntjes op de ijs gezet worden. De boring moet er nog op, we moeten nog skimmeidje. Daar ben we goed mee starten. Dus de werklui hier in de hal die wordt steeds minder. En het wordt steeds meer uw eigen halwerk. Van maart tot oktober takomier gaat Tialf op Nijticht. Dan begint fase 2 van het vernijingsplan. De Musaschen, deze periode is er een extra ring, een extra scale om het bestaande Tialf heen gebouwd. En takomier wordt dat hele keer verbouwd, vertellen. Er komt een hele glazen wand, zowel op de eerste als op de tweede ring. Dus waar ik aas ben, wist in het Tialf, dus zoals altijd op het ijs.